Eva Meijer uit Grashoek staat zaterdag in de finale van de jeugdbutenkampioenschappen in Maasbracht met haar buut Eve. En Eve mocht naar de middelbare school toe, eindelijk, na 3 jaar. En dat is er niet zo goed bevallen, want ze vonden de school heel saai en zo. Wat is dat voor typetje deze speels? Ik ben dom blondje ben ik, zeg maar. En dan vertel ik allemaal dingen en het klopt dan niet, het is allemaal vreemd en andersom. Goedemiddag allemaal! Goedemiddag! Ik ben Eve, hè. Maar mijn vriendinnen, die noemen me Blonde Eve. Ondanks dat Eve al jaren op het podium staat, zijn dit de eerste butenkampioenschappen waarin ze solo optreedt. Eerdere buten deed ze samen met Joep Gommans, ook uit Grashoek. En hoe is het nou om dat helemaal alleen te doen? Ja, eerst is dat spannend, want als we het samen doen, dan is het meer op elkaar ingespeeld en dan moesten ze zich soms truc gooien en soms een beetje extra geven. Maar nu kunnen ze alles een beetje voor zichzelf beslissen, zeg maar. En dat is wel fijner, vind ik zelf. Het publiek tijdens de carnavalszitting in Koningslust van de Zonnebloem genoot donderdagmiddag van de buut van Eve. Daar geniet ze zelf ook van. Nou, ik vind zelf het leukste dat ik andere mensen aan het lachen kan maken. Want als andere mensen vrolijk en zo zien, dan ben ik het zelf ook. En dat vind ik echt het allerleukste eraan. Beelden van de buurt houden we nog even geheim. Maandag ziet u in PNM Nieuws de uitslag van de jeugdbutenkampioenschappen. Wat denk je ervan? Ja, ik weet het niet. Ik ken ze wel, de deelnemers. Dus ze zien goed. Ze zien goed. Net zo goed wie ik? Nou, misschien wel gaat beter, maar dat zien we dan. Want misschien zijn ze nou wel beter als vorig jaar. Dus het is altijd anders.